Goedenavond, het is zondag 19 juli en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Restaurant Fine in Veren is voorlopig dicht. Personeel van het restaurant is in contact geweest met mensen die besmet zijn met het coronavirus. De eigenaren willen geen risico nemen en hebben de zaak gesloten. Het personeel gaat 2 weken in quarantaine en maandag laat het personeel zich testen op het coronavirus. Het referendum dat Stichting Zeeland tolvrij wil, heeft nog een lange weg te gaan. En de vraag is of het kans van slagen heeft. Provinciale staten moeten het referendum goedkeuren, terwijl ze begin van deze maand nog massaal instemden met het steunpakket. Toch heeft het zin, volgens Kees Liefting. Ik denk dat elke vraag die je stelt en elke moment dat je aangeeft van dit klopt niet wat hier gebeurt, dat je die moet aanpakken. En dat uiteindelijk is er toch een druppel die emmer doet overlopen. Volgens mij zitten we al stevig aan het randje. Stichting Zeeland tolvrij wil het referendum omdat volgens hen een grote meerderheid van de Zeeuwen niet tevreden is met de gemaakte afspraken. Er zijn opiniepeilingen geweest van Omroep Zeeland, van de PZC en er staat allemaal in van mensen willen dit niet. 70% wil dit niet. 80% wil een tolvrije tunnel. Uiteindelijk zijn er 6000 handtekeningen nodig van kiesgerechtigde de Zeeuwen. Wanneer ze die hebben, stemt Provinciale Staten over de komst van een referendum. Het Damplein in Goes is sinds deze week vanwege coronamaatregelen voor de helft omgetoverd tot fietsparkeerplaats. Het totale plein had 34 parkeerplekken voor automobilisten. En de ondernemers zeggen nu dat ze de opgeofferde plekken erg missen. Normaal gesproken hebben we auto's die aankomen, auto's die weer doorgaan, mensen die even snel een boodschap halen. En het pleintje is dood. Voor ons missen wij zeg maar een 30 tot 40% van onze reguliere omzet. En dat kunnen we niet gebruiken na de coronaperiode. We kunnen het nooit gebruiken, maar de timing is gewoon heel beroerd. De ondernemers hebben zelf een aantal ideeën voor het plein. De fietsparking terugschalen naar een kleinere opstelling die flexibel kan worden opgeschaald wanneer het nodig is. Hekken weg, een mooie doorgang maken, dat de auto's gewoon via deze kant het plein op kunnen. En er weer netjes af kunnen als ze geparkeerd hebben of geen plek kunnen vinden. Daarmee vervalt de noodzaak voor de verkeersregelaars en zijn we eigenlijk terug bij zoals het was. De ondernemers willen zo snel mogelijk met de gemeente rond de tafel om te praten over de toekomst van het plein. Onder druk van alle coronabeperkingen ontstaan er wel eens oplossingen die zo goed bevallen dat ze erin blijven. Oké, even spoelen. Dat spatscherm, gebruikte u dat vroeger voor de coronacrisis ook wel eens? Nee, nog nooit gebruikt. Nee. Als je na een behandeling dat scherm afzet en je ziet hoeveel spetters erop zitten, denk je nou, ik ben heel erg blij dat ik dat niet in mijn gezicht heb gekregen. Dus in die zin vangt het dus heel veel op. Wat vindt u ervan, de tandarts met zo'n scherm helemaal ingepakt? Ja, op het begin moet ik heel erg wennen, maar nu, je raakt eraan gewend ook, hè? En het is ook heel belangrijk, zeker. Ze zijn een blijvertje, maar de gezichtsbedekkende schermen hebben ook zo hun nadelen. Dit zit echt om je hoofd heen. Het moet gewoon echt wel goed zitten. Wil het niet afzakken, dus het zit ook best wel strak. En ook een beetje benauwd. Dus om nou te zeggen, ideaal, nee. Naast je dan langer bezig bent, ga je toch ook af en toe wel een keuze maken om hem niet op te zetten. En dat mag ook gewoon, mits je de juiste mondkapjes gebruikt. Geef geen handen, hè? Nee, ja, inderdaad. Wie weet komt dat weer. Ja. Fijne dag. Dank u wel hoor. Tot ziens. Dag. Juist, kom aan. Voetenwerk, kom aan. Kort en door. Juist, zoveel mogelijk korte stapjes. Voor een amateurvoetballer was het vroeger in de zomer vaak lang leven de lol. Lekker met een biertje aan het strand en even niet denken aan zwoegen op het trainingsveld. Maar personal trainer Wouter Duvekot ziet die mentaliteit veranderen. Vaak in het begin van het seizoen raken ze geblesseerd. Hebben ze achterstand op soms concurrenten die gewoon van zichzelf misschien fitter zijn. Ja, hier kan je gewoon voor kiezen. Je hebt gewoon een stok achter de deur en je kan knallen met dingen die je nog nooit gedaan hebt. Wat ook echt leuk en uitdagend is. Dit is alweer de 3e keer dat Duvekot zomertrainingen geeft en het wordt steeds drukker. De trainingsonderdelen zijn anders dan de spelers bij een club gewend zijn. Snelheid, explosiviteit, voetenwerk en een stukje kracht. En dan heb ik het echt over geen pure kracht, maar puur voetbalgerichte krachttraining. En het is zwaar, maar de speciale oefeningen van Duvekot worden wel gewaardeerd door de voetballers. Ik wil gewoon zo fit mogelijk aan de competitie beginnen. We hebben natuurlijk een beetje een vreemd jaar achter de rug. 4 maanden bijna niks gedaan. Dan komt het nieuwe seizoen eraan. En een nieuwe club, ja, daar wil je toch goed binnenkomen.
En ook in Vlissingen blijft de jeugd deze zomer voetballen. In een heuse straatvoetbalcompetitie nemen verschillende Vlissingse wijken het tegen elkaar op. Normaal gesproken in de zomer is dat een beetje tricky om activiteiten te organiseren. Maar deze zomer merk je gewoon aan alles hoor. Aan de stranden, aan de pleintjes en de activiteiten die plaatsvinden. Dat er gewoon heel veel kinderen in het land leven. Niet op vakantie dus, maar wel lekker voetballen. De competitie is een initiatief van de gemeente Vlissingen en zaalvoetbalclub Groene Ster. De reden waarom we met de gemeente bijvoorbeeld in samenwerking zijn gegaan is niet alleen puur om het voetbal gebeuren, maar ze kunnen ook punten krijgen voor vrijwilligerswerk in de wijk. Workshops bijvoorbeeld, we nodigen een keer de politie uit, we nodigen een keer een bekende rapper uit hier in Zeeland. Dus het is ook heel erg sociaal wat we proberen te bereiken met dit project. Maar uiteindelijk gaat het voor de meeste jongens toch om het voetballen zelf. Sinds jong nam ik een voorbeeld aan mijn vader. Mijn vader zat ook op voetbal, mijn broer zat op voetbal en dan dacht ik dan deed ik soms mee op straat als jongboy. En dan zo begon ik het leuk te vinden. De straatvoetbalcompetitie loopt nog tot het einde van de zomervakantie. De temperatuur had het nogal moeilijk vanochtend met de bewolking, maar de zon kwam er nog even bij en dus warmde het nog een beetje op. En we gaan naar een ander weertype toe de komende dagen met vooral meer zon en de wind gaat waaien uit het noorden tot noordwesten. Vanavond en vannacht is er trouwens nog veel bewolking en door een zwak front valt er plaatselijk wat regen of motregen. Maar morgenochtend is dat voorbij en het is dan vrij helder met stapelwolken. Ook morgenmiddag zijn er flinke zonnige perioden te verwachten met af en toe wat meer bewolking. En lokaal kan een enkele bui vallen. Maxima dan morgenmiddag van 19 graden aan de kust tot 21 landinwaarts en meestal windkracht 3 uit noord, later uit noordwest. Dinsdag is een vergelijkbare dag met een graadje erbij, maar 's nachts is het vrij koud met minima rond 10 graden. Woensdag is een zonnige en heel rustige dag. Donderdag komt er iets meer bewolking, maar de temperatuur gaat dan een paar graden omhoog. En vrijdag, dan zou er wat regen kunnen vallen. En tot zover deze zondaguitzending. Straks natuurlijk nog Trots op Zeeland met een compilatieuitzending van afgelopen week. Ik ben er morgen weer en voor nu nog een fijne avond.